Wij zijn op 3 podia actief en dat willen we zo lang mogelijk volhouden. En uiteindelijk willen wij ook graag natuurlijk dat dat een beloning krijgt in de vorm van zilverwerk. Maar zover zijn we nog lang niet. Wij zijn in een fase dat we nog alles kunnen winnen, maar je kunt ook alles verliezen. Ja, ik denk die finale zal altijd achterover blijven spelen dat je die niet hebt gewonnen. Maar het is niet zo dat ik daar deze dag elke dag aan denk, nee. Ja, je moet vooral voorkomen dat je in hun spel meegaat en dat is het directe spel. Dat het voetbal als een tenniswedstrijd wordt, heen en weer. En dat willen ze graag, dat ze chaos creëren. Voor de rest weet ik niet zoveel. Ja, dat Sulemani er speelt weet ik. Hele fijne gozer en altijd oog had ook voor de jonge jongens. Volgens mij zijn ze ook wel vrij gericht op de counter, dus dat is altijd wel, moet je natuurlijk altijd oppassen. Ja, wij willen gewoon naar die volgende ronde. En ik denk als wij goed zijn over 2 wedstrijden, dan kunnen we dat ook halen. Maar dat ligt wel aan onszelf uiteindelijk. De spirit die we nu in het team hebben gecreëerd de afgelopen tijd, dat we, ook als we misschien niet al te best spelen, dat we toch vaak nog winnen en toch vaak het over de streep trekken. Dat belangrijk is om bij te houden, want je kan niet elke wedstrijd top spelen. Maar je moet wel zorgen dat je wint. Van Ajax met dus Martinez op de positie van Blind. Miralem Soleimani, oud Ajaxiet, is de verrassende starter bij Young Boys. Wel weer wat meer verdedigende middenvelder erbij, de persoon van Alvarez. Tussendoor. Dit zijn de steekballen die je moet hebben. Neer is goed. Dit is Anthony en 1-0. Nee, want hij krijgt het dan niet langs ver. Gravenberg. Anthony in het midden. Nu Tadić hier. Neergelegd. En de kopbal van Anthony gaat net naast. Gravenberg. En Favre doet die bal recht naar voren terug. Neer is Tadić terug. Neer is in 1 keer uithalen. En dat zijn het. Voordat je er erg in hebt, ben je een half uur verder en staat het nog steeds 0-0. En de kopbal van Alvarez gaat door het midden richting Anthony. Neemt hem mee. Anthony! En net naast. Wel af en toe wat kleine kansen voor Ajax. Maar dit wordt een grote kans voor Klaassen. Die jaagt hem meteen binnen. En dan is het 1-0. Een verdiende natuurlijk. Want als er één ploeg voetbal, dan is het Ajax. Z'n tweeën met z'n vastnacht de bal afhandig te maken en daar is het Tadić. Tagliafico is fel en dan Tadić met de 2-0. En dat is een marge. Brobbie hier in het midden, Brobbie. En op de paal. Tadić zift hem over de keeper en dan wordt hij weggewerkt door Loestenberger. Brobbie en daar komt de keeper maar, hij heeft hem alweer in liggen. Ik zit op deze wijze wel een reuzenstap richting de laatste 8. We willen elke wedstrijd zo dominant spelen en goed aan de bal spelen. Maar als je zegt voor de wedstrijd 3-0, dan teken je daar natuurlijk voor. When you play here against Ajax, you know they have great combinations and it's not so easy to stay and to defend all the games. So in the end we received 3 goals and we are all disappointed. We hebben ze als het ware uitgerookt en ze waren kapot en dan zie je op een gegeven moment dan komen de ruimtes die worden steeds groter en daar hebben we van geprofiteerd. Maar dat kost voor ons ook veel energie en dat moeten we volgende week nog een keer doen. 3-0 is a good result, but we cannot relax and we need to play our game and to try to go there also to win.